跟你说，就是那个他不是装，洪总不跟你说那个加了Ik ben Peggy Slangen en ik kom uit Heerlen. En dit is het Holland Heinekenhuis. Ik zit in het finance team. En dat betekent dat wij gaan over alle kassapunten en dat wij die bemannen en zorgen dat alle mensen iets kunnen drinken in het Holland Heinekenhuis. Maar ik heb je nog niet achter de kassa zien zitten. Nee, dat klopt. Wij gaan donderdag open en vanaf donderdag zit ik dan ook achter de kassa. En dan kunnen we die koelkast er ook gewoon wegzetten. En de oostelijke mijnstreek is goed vertegenwoordigd in Beijing, want ook Adil komt uit Heerlen. Zo wel terug. Maar zullen we dat dan als eerste doen? Welke? Brengen we dat naar binnen? Ja, doe wel. Ja, maar goed, dan rijden we eerst die even weg. Oh, rij jij die weg? Adil en Peggy werden gekozen uit 4000 aanmeldingen. En dit was het geheim van de sollicitatiebrief. Je eigen kenmerken, zeg maar een beetje. Enthousiasme en stressbestendig, dat soort dingen voornamelijk. En waarom je het ook heel graag wilt doen. De vrijwilligers ontvangen geen salaris van Randstad, maar krijgen wel reis en verblijf betaald. En terwijl Adil doorwerkt, geeft Peggy de tour. Zoals ik het begrepen heb, zitten hier ongeveer 250 crewleden. En daarvan zijn er 180 vrijwilligers. Die dus al het vrijwilligerswerk doen. Nu lopen we langs een aantal Chinese collega's. Is er contact onderling met de Chinezen of niet? Volgens mij nog vrij weinig, want ze spreken heel slecht Engels. Eigenlijk bijna niet. Over het algemeen de Chinese politie die bij de deuren staat, dat begint wel dat ze langzaamaan goedemorgen, goedemiddag beginnen te zeggen. En dat ze zwaaien. Maar het contact onderling is er nog niet echt. Het personeel wordt in 4 dagen klaargestoomd voor 2 hectische weken. Zijn er op dit moment vragen zeg maar, over die 2 functies? Duidelijk. Duidelijk? Ja. Want bij elke Olympische Spelen wordt het Holland Heinekenhuis weer groter. Als ze allemaal gaan lopen, we zijn nu nog bezig met de laatste voorbereidingen, maar als ze allemaal gaan lopen, dan houden wij rekening met tienduizenden bezoekers. Tienduizenden gasten, dat levert wat op, meneer Heineken. Aan deze kant hebben we de buitenpleinen. Hier links gaat Edwin Evers elke morgen uitzenden. En aan de achterkant is de snackerie waar de mensen ook snacks kunnen kopen en iets kunnen eten. En aan die kant liggen ook nog bakkerijen die voor ons broodjes bakken, bakjes. Vanaf het niks hebben we het zelf opgebouwd, met hulp van Chinezen natuurlijk. Maar het is vanuit het niks opgebouwd. Maar het gaat ook heel redelijk snel, dus we zijn gewoon donderdag wel helemaal klaar zijn.茄子. Maar ik ga nu naar mijn hotel. Wanneer kunnen mijn ouders en vriend kijken? Vanavond. Hey, hartstikke tof, dankjewel!